doorkomen. Heb je even een mooi plakje? Nou ja, dit is het. Hè. Wie is de dik draaien? Dit heb ik gekocht en dan weet het helemaal niks. Dat is weer een ramp, maar we zijn er om begonnen en het is helemaal het einde. Ja, hier ben ik wel best wel trots op. Ja, wat je ziet, hij kan je zelf metselen. Die boogjes en zo. Ik ben helemaal gek op boogjes. En het laatste maak ik mijn eigen kasteel. Dus vandaar dat je toch zo'n hele mooie sfeer hier doorkomen. En die boogjes, nou ja, je kent zien, dat is een beetje romantisch. Hè? Dus je bent de ridder van Belsum? De ridder van Belsum, ja. Ja, daar lijkt het wel op, ja. Maar dat denk ik net hoe droog is dan. Hè? We proberen een beetje de sfeer te krijgen van oud, zeg maar. Want daar, dat is ook wel nieuwsgierig, er zit ook nog een lichte klopje. Vroeger gingen ze het verhaal hier in Belsum dat er al ondergrondse tunnels waren. Ik zei het in de Lietsbaan, ik zei, daar zit ik een tunnel. Hier. Ik zei, vroeger weer daar een trapje naar beneden, een kelder. Ik zei, de Koersa, toch heel Belsum in. Nou, die vinden het machtig, hoor, dat soort verhaal. Dus, wat dat ook keert, ben ik wel van de verhaal. Ja. Maar kom verder. Nou, hier is juist de oud ark van vroeger. En dat is ook wat een verzameling worden, ze staan er gewoon. Ik vind het wel heel nieuwsgierig, want ik bedoel, dat zijn toch dingen waar mensen vroeger mee werken en dat is gewoon van, nou, dat is, ja, dat het wat. En zodra het iets heeft, dan heb ik zoiets van, dit neem ik mee. Ik kan het net steenleren, dus als ik het zie om rommelmerk of zoiets, dan mag ik erbij wezen. Je toch het hele hoes vol? Ja, nou, kom maar verder. Ja, dan heb je een blikjeverzameling maken en die is een beetje de hoorroem. Dus op een gegeven moment krijg je steeds meer planken en steeds meer en meer. En nu ben we al wat, dat we zeggen van nou, we moeten eigenlijk weer wat sorteren van het spul wat net zo interessant is, de bruut. En wat interessant is, dat laten we dan staan. Ik denk wel een opstapje, hè, want we zijn in een oud huis, dus je hebt inderdaad niveauverschillen en ja, dan heb je dat zo. Dit is leuk, dit is het eerste blikje. Daar is het eigenlijk een beetje mee begonnen. Want Janneke, mijn vrouw, die hier dat blikje. En dat is heel apart. Er zit een gratis proefje van Albert Heijn artikelen. Dus wat er precies in zit, dat weet ik net. Ja, dat zou Janneke wel weten, denk ik. Maar dit weer is het eerste blikje. En ze hier wel wat meer blikjes. Maar dit weer voor haar het begin, zeg maar. Ja, vond ik een heel mooi verhaal. Dat rent dan nu de hoorn. Overal waar we kwamen, weer het spul van kom op jongens, mooie blikjes en neem mooi. Je hele hoes is vol. Eigenlijk wel, hè. Ja. Dan komt die fascinatie bij. Ja, nou ja, op een gegeven moment, ik vond de vorm vind ik heel interessant en hoe ze dat vroeger makkingen zijn. En ja, dan denk ik van hoe doen ze dat? De fabricage van, ik ben leraar handvaardigheid en tekening en techniek geweest, dus dan kom je dat soort dingen zien en zeg van, oh, dat is interessant. Nou, ik bedoel, zulke blikken en ik, die waren vroeger op de toonbank en ja, dan heb ik dat met mooi, nostalgisch. Ja. En het verhaal erachter, want op een gegeven moment krijg je blikjes van mensen en dan heb je zoiets van, oh, dit is mooi, schitterend. Ja, zeg je het dan. Wat viel zelfs nou het mooiste blikje? Dat is een hele moeilijke. Ik vind deze trouwens wel heel mooi, hè? Want dit vind ik hier, en dat is, dan zeg ik van hoe is het mogelijk dat we die nog zo geven hebben. Want dit is dan huishoudjam. En dan keek me dat erin, dat we dat vroeger ook hier, maar ja, dat is wel heel vroeger. Ja, dat is, en het plaatsje is ik nog zo geven, dus dit vind ik wel een heel mooi blikje, ja. Als er een merk op staat, dan wouden ze wel ha. Dan zeggen we, nou, dat vinden we leuk. Maar dat er geen merk op staat, dan gaan ze bij ons alweer richting de scoren. Dat kunnen we trouwens ook wel even zien, maar dat is ook wel interessant misschien. Nou, dat zie je wel even, hè. Dat ik zelf meidje. Ik bedoel, een hert deze keer, dat vind ik zonde. Maar nou ja, maatje, ik moet zelf, van klei. En dan mooi houten gewei erop. Deze heb ik trouwens een keer gevonden in Weiland. En toen dacht ik van ja, dat is schande om dat voor te gooien. Dus dan neem ik dat weer mooi en dan maak ik er een kap om. Dus, nou ja. Je hoort net van dingen voortsmieten. Ik vind het schande, ja. Waarom dan? Nou ja, ik weet het. Er zijn mensen die mee bezig geweest en die hebben er maar leefden om werken. En dan heb ik zoiets van ja, dat gooi je net voor, dat doe je net. En dan zie ik daar de artiest weer achter die dat maken heeft ooit. Nou, hier is net zo netjes. Hè. Ik bedoel, dit is mijn hobbywerkruimte. En Janneke die zei ik wel eens van, jongen, daar staat nog fine kist, was het nodig best. Maar ik zei, dat is net zo moeilijk, want ik zei, ik weet precies waar alles luidt.
En dat ik wat nodig ben, die laatste weer direct hier een keer, die moest een dingje hebben voor achter een radio in de auto. Ik zei, oh wacht eens, dus ik pak het zo van de plank uit, je neemt maar mooi. Het weer maar één meer, maar ik wist precies waar dat lag. Ja. Ik zie dat jou ook een stukje van de vinger missen. Wat is daarmee, Bart? Dat is een saammachine. Ik heb nou net, die zit bij de zoon in het hak, maar ik heb mijn saammachine, heb ik cirkelzegen ben ik mee bezig geweest en dat was mijn dwarfsfeest. En dan ben je aan het zeggen, zeg maar, al je plankjes voor ingestoren. Ik geloof dat we blombakken maken en zo. En toen zei een borman van, hey Mulder, hoe maar dit? En dan scheur je op, ja, en dan is het gebeurd, hè. En toen zei de dokter nog, hij zei, let hem maar aan. Hij zei van, oh, zijn best niet mooi wel. Hij zei, dan merkt het net niet eens meer. Maar goed, ik zei, ik vind het prima. Ik zei, dit is ideaal voor mij, want dan word ik net meer vies. Nou, en dan kom je dus hier in een heel lief kamertje, zeg maar, een kamertje. En dat weer bedoeld van mijn zwager. Die zei dan van, ik wil hier wel een plakje. Dus dan hier een oud caravan stoel je del. Zeg ik, nee, dan komt hij in mijn hak om een oud caravan. Dat wil ik nog hebben. Dus dan heb ik dit voor hem maken. Maar als er hier ooit komt, dat weet ik niet. Maar ik denk, ik maak iets voor mezelf, gezellig. Hij is wel welkom. Ja, wel. Ja, zeer welkom. Nou, we hebben hier wat te kleden omheen om het wat te bewaren, dat het wat netjes bloot. Dus dat er voor mij is, dan zie je dat er een mooie leren bank zit, zeg maar. Dan kunnen we hier nog zitten. En dit is zijn bedstede. Als er hier komt, dan kunnen ze samen mooi in zijn bedstede kroepen. Er zit nog een laad onder, er kunnen tekens onder. Dit is al je antiek van mijn mem en van, en dat bewaar je gewoon. Nou, dan ben ik helemaal gelukkig als het weer functioneert. En die klank die doet mij dan weer denken aan vroeger. Hè? Dan denk ik, oh, dat is toch wel nostalgisch, zulke dingen. Ja. Dus dan krijgt het alweer weer een plakje.